Nou is het vooral 1 jaar. Ja. Hier zijn een kopvulzen. Is dat jullie ook kravertje? Ja. Nou kijk voor dat afgelopen dagen buiten in de tuin. Ja. Mevrouw, waarom doet u mee aan de opschoondag? Omdat het een mooi initiatief is om dit in stand te houden. Om het erfgoed zeg maar, te bewaren. Het is een heel apart gebeuren, deze groeven. Dus ik vind dat je dat intact moet houden. En daarom doen wij mee om dit op te schonen, zeg maar. Bent u van uw namen? Nee, ik kom uit Hulst. Maar u heeft archeologische interesses. Ja, inderdaad. En ik zit graag met mijn handjes in de grond om alles schoon te houden. Dus vandaar. We zijn graag buiten. U komt van uw namen? Ik woon in Nieuwnamen. Duidelijk horen dat ik niet van Nieuwnamen kom. Maar ik woon hier wel. En u heeft interesse in archeologie? Toch wel een beetje, ja. Altijd wel gehad. Nou wel. Vandaar. Vandaar, U ja. wil alles in ere herstellen. Kom dan maar. Hè. Meneer, missen we Richard Blijenberg niet een beetje? Ja, zeker. Absoluut. De bezieler van de groeven. Toch? En waarom heet die groeve meester van de Heidegroeve? Oh, meester van de Heidegroeven. Ja, dat was vroeger de schoolmeester hier, hè. Ja? En die heeft dat toch wel aan je gang gezet, volgens mij. Denk ik. En die heeft de historische waarde daarvan ingezien. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. En dat vindt u goed dat het zijn naam draagt. Dat is heel goed gezegd, ja. Vind ik wel. Dat is heel belangrijk. En vandaar dat u meedoet. Ja. Ja. Ja, ik zeg wel. Ja, waarom niet? Een beetje respect. Respect voor de natuur. Ja. Toch? Mooi idee. Ja, toch wel, hè. Ja, dat is mooi. Meneer De Pauw, u bent wethouder van openbare wijken en monumenten. Dat klopt. En nog een aantal mooie dingen. En u bent hier aanwezig bij de opschoondag in uw namen. Waarom eigenlijk deze dag? Ja, waarom deze dag? Er moet een keer een aanzet gemaakt worden met het herinrichten zeg maar, van de groeven. En een van de eerste stappen is natuurlijk om de beruchte wand, de berucht en bekende wand, terug onkruidvrij te maken. En wie is eigenaar van de groeven? Ik denk dat het op dit moment nog niet officieel getekend is, maar de gemeente wordt eigenaar van deze groeven. En Nu op dit moment is dat Staatsbosbeheer. en wat voor plannen heeft de gemeente Hulst? Samen met de provincie hebben we een plan opgevat om de groeven in ieder geval te conserveren. Dus heel het systeem, de oude wandelroute, die is al weg. Er is een ontwerp gemaakt in opdracht van de provincie eigenlijk om de groeven, dus de groevenwand, te overkappen. En dat wordt, zodra dat kan, wordt dat plan aangevuld. Waarom overkappen? Om de groeven te beschermen tegen weersinvloeden en tegen verdere erosie. En tegelijkertijd ook te voorkomen dat er te snel planten groeien. Want plantjes groeien als er heel veel water is. En als je dat dan een stukje kunt afdekken, dan scheelt dat toch. En wanneer moet het geheel allemaal klaar zijn? Dat durf ik eigenlijk niet op dit moment zeggen. Men weet vaak wel wanneer men begint, maar men weet vaak niet wanneer het exact eindigt. Maar normaal gezien wordt het dit jaar sowieso al opgepakt. De eerste stappen die worden dit jaar gezet. Eigenlijk is dit een van de eerste stappen. En ik denk dat u niet alleen mij in beeld moet brengen, maar vooral deze vrijwilligers even in beeld moet brengen. En die mogen ook wel eens in het zonnetje gezet worden, want dankzij deze vrijwilligers is dit soort werk goed te doen. Dat gaan we doen. Dit brokje steen
Dat vertegenwoordigt misschien wel een periode van 1 miljoen jaar. Dat hier heel veel grond erodeerde. Alleen dit waren ook een strand was het geweest. En die schelpjes die erin lagen, die werden niet door het water weggeërodeerd en die bleven liggen. En in al die jaren bleven alleen de schelpjes over. En dat werd één grote verkitte schelpenmassa. Een breksie noemen we dat. Dus dit is eigenlijk een onderdeeltje van wat in deze groeve een enorm tijdgat is. Want de lagen zijn er niet meer. We hebben alleen van die schelpenbanken die eigenlijk als enige daarvan overgebleven zijn. En die geven voldoende indicatie. Die geven indicatie dat hier dus een hele periode is geweest. Dat alles hier weggeërodeerd is. Alleen die zwaardere schelpjes die bleven liggen. Ja. En dan die bruine stenen. Dit hier, dat zijn ijzerzandsteenbanken. En dat komt, vroeger lag hier een strand. Maar in dat strand, wat misschien hele delen van Zeeuws-Vlaanderen waren, hè, langs de Vlaamse grens, was hier een gedeelte van dat strand, dan was het net wat lager. Er lag een wat lager gebied. En later dus zag je, toen de boel hier weer opvulde, miljoenen jaren later, dat dit dus een laagte werd waar water in bleef staan. En dat zand, dat was hartstikke ijzerrijk. En dan zag je dus dat door water wat zich hier verzamelde, dat spoelde door de lagen naar beneden, nam dat ijzer mee, want hier was dus een laagte, een soort meertje. En juist hier, bij Nieuw-Namen, bij dat meertje dus, vormden zich die harde ijzerzandsteenlagen, die later dus, toen hier de Schelde zijn invloed kreeg en de boel ging eroderen, ervoor zorgde dat wat eerst een laag meertje was, werd toen opeens een heuvel, omdat er van die keiharde zandsteenlagen zaten, die eigenlijk zorgden dat die bodem hier in de buurt niet kon wegspoelen door de Schelde en de zee. En het roszand is daar ook een gevolg van. Het is allemaal ijzer. Vandaar die verkleuring van dat Vandaar zand. de ijzer. Het is zo ijzerhoudend hier. En dat is dat roste zand. Hier ook, als die overkapping hier komt, willen we het ook open houden. Zodat die beestjes hier gewoon kunnen blijven wonen. Want als je er een garage van maakt, dan sluit je het natuurlijk compleet af. En dat is nou net niet de bedoeling. Je wil ook dat het een beetje levend blijft. Meneer De Pauw, in het nieuwe geheel komt daar ook nog de naam van de Richard Blijenberg in terug. Want dat is toch een belangrijke figuur geweest voor de groeve. Wel, maar daar gaat het niet helemaal over. Maar daar heb ik al wel op zitten broeien. Nou was het maar dan wat mij betreft een stukje pad of zo. Het Richard Blijenberg pad noemen. Ik weet niet of dat kan. Ik ga het bekijken. Ik ga het in ieder geval bij ons in de werkgroep wel inbrengen. Ja. Want hij was een grote animator, toch? Zeker. En dat verdient sowieso enorm veel respect wat die man in zijn leven gedaan heeft voor de groep. En dat niet alleen, maar het verdient eigenlijk ook wel een vermelding, vind ik. Zeker. Oh, moet ik uit? Ja, hier ligt Richard Blijenberg. En die deed vroeger altijd de groeve. En hij had zelf zijn kist gemokt. En die stond bij zijn dochter. En die had hij van binnen nog bekleed met riet. Dus dat was een hele mooie eiken kist die hij gevonden had. Die planken op de doel, op de oude doel dacht ik, of op de doel. En daarachter liggen de stenen, die had hij ook nog gevonden heeft. En waarschijnlijk zal daar zijn zerk van gemokt worden. Maar dat zal voor later zijn. Oké, dat is echt voldoende. Ja, dat is weer waar. Dat is een best kapper. Dat gaan we ook doen voor. Dat is een best kapper.
waarom doet u mee aan de opschoondag? Ja, dat is het cultureel erfgoed. En dat moet in stand gehouden worden. Waarom? En daar heeft u interesse in? Ja, het is uniek natuurlijk. Op weinig plaatsen in de wereld komt het voor. Hè? Dat die aardlagen zo aan de oppervlakte komen. Ze komen zelfs van alle landen ter wereld. Studenten, archeologische studenten vanuit Japan en zo zijn dergelijke geweest. In de tijd van Richard Blijenberg en zo, die voorheen altijd die groeven onderhouden heeft. Dus. Heb je al meer meegedaan? Ja. Dus u bent heel nieuwsgierig hoe het er allemaal gaat uitzien? Nou, ik had wel een idee hoe het eruit zou zien, natuurlijk overhoek het. Maar dat kan snel gaan als je dan met een hele groep enthousiaste mensen op pad vliegt. Hier nou al resultaat, hè? Tegenover vanochtend. Ja. Dus. Muizen. Wat is dat? Beschermende maatregelen werden genomen. Ja. Kuil gaat hier dan